fietsen jullie uitproberen, hè? Hoe dit weer te waren. Ja, zwempamper. Dit vind ik altijd het minst. Die hakken gloeien niet en dat omklaaien. Goed vast houden, jongens. Goedemorgen, en naar je dag? Een nijvlog. Begint te zwemmen! Ja, ik begin te zwemmen naar de blauwe golf, jullie oud. Ik had zaak al een heel schoft beloofd. En toen ik zei in een vakantie. Oei, Nou ja, dan ben ik golven. ja, als ik een goal. Ja, de blauwe golf. Ik wist niet meer wat we bedoelden met de blauwe golf natuurlijk. Ja! Maar nou ja, dan voor de eerste vakantie dan hebben we dat in ieder geval dingen. Ja, de bal betrekt mij. Is jullie beter horen? Ja. Bal mij. Dus we zullen zo Roelof Jan ophalen. Dan kun je zaken Roelof Jan lekker together zwemmen. Ja, maar dan is het kwal. Ja, dat was dan een squallen. En dan kan ik mooi mijn Ildo in het pierenbadje doen. Ja, dan kom weer even. Ja, kom zoals bij ons? Ja, hoor. Yes. Zullen we Roelof Jan ophalen? Ja. Oké, wie neem je mij naar de blauwe goal? Doei. Hey, Roelof Jan. Hoi. Zin in? Ja. Ja? Ja. Kom ik voor de leerbaan? Ik ben 12 na, hè? Ja, weet je wel. Ja? Was het wel? Had je nog nooit Wat verloren? is het? Ja, dat wordt het. Ski. Maar ik net bij mij, hè? Ik heel nou. Ja. Dus je moet het zelf. Zeg dat een keer? Ja. Ja, we gaan een baltje bij. Dan ben ik mooi opgooien. En dan ben ik golven. Ja. Over. Ja, dus ik een golfbad. Ik kom met de golfjes. Oh ja, Dan dan, kijk bij Ildo op een farm dan weer is zitten. het de blauwe golf. Juist. Juist, jongen. Dan je mij met even niet de golf. Tuurlijk. Ik denk Ildo dat ik wel leuk vind. Die staat dan ook op niet. Maar die hou ik ook beet. Ja. Jawel, afsluiten zonder zwembadjes. Oh, dat mag maar net. Dus is iemand zo die golf mee. Hallo? Hallo? En dan ben we daar, zit hier nog steeds. Met het zwembadjes van mij. Maar dat is dus wel een beetje anders. Nou, ik ga wel bij natuurlijk. Met een wolkje Ja. Ja, maar mij misschien wel een beetje lastig. Ik heb wel eens een share met dat gat. Ja. Dan kan ik het Dus ik kan net zwemmen. En je maar bij de zwemdiploma's, maar Ildo net. En ik ga naar het weekend. Hij snijdt zwembroek. Cool, wat voor? Wat voor kleur? Ik weet niet meer hoe dit doet. Oh, Maar ik zie je maar. heb dino's. Oh, maar dino's. En ik had er ook nog hier, die ga ik dus, dat is een stuk van echt een stuk wereld. Ja. Een ster blauw en dan zit het er helemaal in. Dan krijg ik een schilderij. Oh, wat leuk. Nou, ik wil dat weer Ik leer dat we nou net mijn fiets naar jou proberen, hè? Hoe dit weer te waren. Waar? We binnen er, jongens. Shit, we hebben een twak leerbaan. Zien we dat? Ja, ja. En hoe is dit nog van de babyklimaat? Maar ze hebben een parkeerplakjes. Gaan we naar binnen. Bah, vies waar. Mijn baby. Mijn baby. Ja, zwempamper. Dit vind ik altijd het minst. Die hakken gloeien niet en dat omklaaien. Vooral de waaromreis. Ja, die maken bij mij. Die wil lekker zwemmen. Ah, dit is een mooi plakje. Zaken. Zaken. Zullen de golven aan weer komen zaken? Oké. Oh, zo'n lekker koekje. Lekker man. Nou, Ildo vindt het echt helemaal leuk hè. Vindt het net spannend en niks. Heel leuk. Zaken vindt de leersbaan nog een beetje spannend, Roelof Jan hè. Nou, lekker niet hè. Vriend. Een bakje koffie en de jongens wat drinken. En we hadden patatjes besteld hè. Lekkere patatjes. Oeh. Ik neem eerst mijn bakje koffie. Ik doe dan het in een hoorn. Tjo. Tjo jongen. Lekker jongens. Ja. Is het een TikTok versje? Dan doe je dan een stuk patatjes. Oh, ik heb wel gezien. Lekker eten jongens. Kijk, vaak keer hier de golven aan. Ja, dat zat maken de dingen dan de golven. Is het droeg? Ik mag springen. Best wel liefzaken. Nou kom ik in de hoes jongens. Ja.
Nee, hoes. Wat verdikke, wat een mannen, hè? Ja. Voel me het leuk? Ja. Ben goed wie het worden? Ja. Yes. En wat voel me het leukste, jongens? Reliebaan. Liever. En ik denk, doe de golf, want ik zeg. Ja, ik denk wel. Rolf Jan hier nog lekkere chippies. En dan gaan we weer op naar Hoes. Ik kan Nee, doe bloos nog een bus. Ja, tweede thuis. De tweede thuis. Ja. Ja. Nou, we gaan skitterende mannen gewoon. Ilda met aan thuis lekker op bedje. Ik ga ook even in de rust. De jongens die gaan lekker op zaak zien. Kun je maar even... wat gaan we eraan? Chillen? Chillen. Chillen? Ja. Chillen. Hoe is het meer? En misschien dat Jelke op die kleer weer met zijn werk zoeken nog even met de jongens naar Lauwersoog. Want er is hele hudde wind. En dat is wel leuk, maar het is maar correct als hij op die kleer is. Dan moet de Rijn lezen en de Rijn maar om, jongens. Ja. Ik denk dat we dan wel kletsen worden, hè, maar dit waar. Wien en Rijn nog meer. Ik kan hele goed lezen. Ah, shit. Dan laat ik wel eerst naar Hoes. Ja, we rieden even bij hem hoes, maar dan mag hij wel lezen nog houden, is best fotklets. Dus ik hoop dat dat nog even slaagt. Dat het verlieket de jongens ook wel mooi, hè? Ja. Waai maar misschien houden we voort. Maar die wil wel een mooi tuin doen. Dan ga ik eerst krijgen. Is dat, die heeft ze lezen, krijg mij. Die Van die hege lezen. Ja. Ah, cool. Hey jongens, waar ben je? Wat gaan we doen? En ik waai. Waar ben je Erik, hè? Ja, wacht. Waar ben ik beneden? Wat dan? Waar is de letter? Gaat het jongens? Goed vasthouden jongens. Hey jongens, waait het ik het? Ja! Knog! Haast er door uit de auto wij, maar hier zit er gelukkig nog in. Dat zo even op een haventje. Ja! Gaat het hier met de goal jongens? Maar ik ben wel bewegen. Ja. Shit, dat is er honen. Ja. En wat komt er om? De veerboot, hè? Die had ik gewoon nu daar, ik moet even de haven in te gaan. Komt echt al een NL-alert binnen, dat we binnen blijven maken. De jongens moeten net bij mij. Dat zal ik wel. Ik wil hier ook maar bij. Ik wil je sompen. Bah. Geef maar mal hier. Nou jongens, hoe vond je met dat PC dik? Leuk hè? Nou. Je waait het ook best. Ja, maar wie zo'n ze, wie brengen Rolf Jan nog even thuis. En dan gaan we zelf ook niet hoes. Hoe is dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet het blauwtom omheen. Via verder, chill op de download van die derde als telefoon. Hoort er naar je chit